je gezelschap. Pak tijd voor jezelf. Het helpt je de dag door. Het is koffietijd voor jou en mijn beetje. Lekker weg. Tijd met schoonheus. Ilko, hey. Hey, hey, even tijd voor een bakje koffie. Een bakje koffie? Met jou wat tijd. Kom hoor. Hey, maar ja, we hadden een beetje hebben over ons dak aan vooral, maar het begon zo mooi. Begon zo mooi, ja, dat klopt. Maar ik heb inmiddels wel begrepen dat de eerste week de makkelijkste week was. Wat mij tegenviel is omdat ik... maandag niet zo tenderend kreeg had, dat ik achterin moest starten en dat het terrein daardoor behoorlijk zwaar was, omdat ik tussen de vrachtwagen en dan de trucks erbij. Och, jongens. Dat moet ik eerlijk toegeven, dat viel me tegen. Ik vond het geweldig, maar aan de andere kant had ik zo'n klote gevoel. Ja. Want ik denk, ik moet ertussen staan. Ja. Hé, hey, maar jouw dak en verhaal, dat stopt niet hier, of wel? Nee, dat stopt niet hier. Okay. Ik wil wel verder. Ja. Ik bedoel, het is dit jaar niet gelukt. En eigenlijk door een futiliteit, hè, van kleine dingen. Maar ik wil zeker mijn Sijbrand nog een keer voor de finish. Waar heen je aan je arm? Ik zei even een collega, een medegenoot, die zit ook in het verband. Die had gisteren zien lopen, denk dat wil ik ook. Ja. Ik kleed net onderuit hier op die keien. Oh. Dan denk ik even, laat het eens infecteren. Dan krijg je ermee een stuk verband eromheen. En je bent er nou iets voor een derde aan het repareren? Ja, dat moet ook, hè. Ik bedoel, ik heb het begrepen van verhalen en dat de Dakar spirit is. Ja, de volgende keer zie je die mensen en dan heb jij hulp nodig. Dan zijn ze er ook. Ja. En dat vond ik ook leuk toen jij vanmiddag hier aankwam. Ja. Je had een auto achter hangen. Ja, dat wou ik net zeggen. Ja. Wij kennen elkaar al een aantal jaren. Ja. En ik heb eigenlijk... een heel goed gevoel bij Schoonheus Dakar en de mensen die er allemaal omheen zijn. Ook al zien we elkaar niet zo heel veel. Ja. Wat ik hier wel gemerkt heb, is dat er tussen de teams wel een echte vriendschap is. En dat vind ik een heel tof gevoel. Dakar doe je niet alleen, maar dat doe je samen. Okay. Je voelt het samen, je doet het samen. Dat is hem. Super.